Wie is het allerleukste konijn? Dat is Bobo. Waar wil het Chef en Krabbel steeds zijn? Bij Bobo. Wie heeft de boosste buur van het land? Dat is Bobo. Wie zet de zaakjes steeds naar zijn hand? Dat is Bobo. Als hij het weet, dan roept hij luid. Snuffel, schuit, ik ben eruit. Bobo, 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 bobo. Bobo, bobo, bobo. Hey, Snuffel, snuit. Krabbel en ik doen een wedstrijdje. Wie breidt de mooiste sjaal? Krabbel zei dat ik dat niet zou kunnen. En wat denk je? Krabbel heeft gelijk. Oh, waarom lukt dit nou? Dag, Bo. Bo, wat ben je allemaal aan het doen? Aan het breien. En daarvoor moet je op de vloer liggen. Ha, ha, ha. Wat vind je van mijn sjaal? Wauw, Krabbel, dat is een vet gave sjaal. Ja, ik kan dus wel breien. En jij, Ik ben nog even bezig. Nou, je bent blijkbaar niet zo heel slim bezig. Tegen de tijd dat jij klaar bent, is het alweer zomer. Doei. Doei. Oh, en ik ben niet slim genoeg, hè? Wacht maar af, Krabbeltje. Mijn tijd komt nog wel. Hoi, hoi, Bo. Bo, wat ben je aan het doen? Ik brei een sjaal. Een sjaal? Ja. Maar ik zie helemaal geen sjaal. Of ben je soms een onzichtbare sjaal aan het breien? Ach, een onzichtbare sjaal. Snuffelsnuit, dat is een geweldig idee van je, Tjerk. Oh, jij bent echt slim bezig. Ja. Oh ja? Kom maar mee naar Krabbel. Dan laat ik je zien hoe slim jouw idee is. En, Bobo, heb jij ook al een sjaal? Ja hoor, maar die van mij is toch veel mooier. Hoe bedoel je die van jou? Je hebt helemaal geen sjaal. Jawel hoor, hier. Maar zie je mijn sjaal niet, Krabbel? Nee. Oh, natuurlijk. Ja, je moet namelijk echt slim zijn om deze sjaal te kunnen zien. Hoi, hoi, Krabbel! Oh, hoi, Bobo! Wat heb jij een mooie sjaal om, zeg? Kan jij de sjaal van Bobo zien, Tjerk? Ja, en hij is echt heel erg mooi. Tja, Tjerk is wel slim genoeg om mijn sjaal te zien. Maar, ik ben ook slim genoeg. Ja, ja, want ik zie jouw sjaal nu ook. Mooi, hè? Met al die kleuren. Ja, al die kleuren. Je mag hem wel even om. Krabbel, wat staat die sjaal jou goed? En wat zie je er slim uit met die sjaal? Hé, Tjerk? Ja, heel slim. Ja? Oh. Weet je wat? We ruilen wel. Dan geef je mij jouw sjaal en dan mag jij mijn mooie sjaal omhouden. Echt? Huh? Wauw. Vind je van mijn nieuwe sjaal, Tjerk? Oh, dus dat was jouw plannetje. Nou, je zal nog spijt krijgen als Krabbel erachter komt wat je gedaan hebt. Ach, wel nee. Krabbel denkt dat ze dom is omdat ze de sjaal niet kan zien. Maar dat zal ze nooit toegeven. Daar is Krabbel te trots voor. Hé, wat vind je van mijn nieuwe sjaal? Ja, beeldig, hè? Ik heb hem net geruild met Bobo voor een andere sjaal. Welke sjaal? Deze natuurlijk. Kan je hem niet zien? Ja, nou ja, mama, dan ben je niet slim genoeg. Niet slim genoeg? Nee, Bobo zegt dat je deze bijzondere sjaal alleen kunt zien als je echt slim genoeg ervoor bent. Oh, Bobo zegt dat. Nou, dan heeft Bobo jou wat wijs gemaakt. Want een sjaal die je niet kan zien, die bestaat gewoon niet. Maar jij bent natuurlijk bang dat je niet slim genoeg bent als je hem niet ziet. En je bent er trots om het toe te geven. Ja, dat is gewoon niet zo slim van je. Nou heb ik toch maar mooi een eigen sjaal. En ik heb er niet eens voor hoeven breien.
Nou, ik vind het toch niet zo netjes van je hoor, Bobo. Ach, Krabbel denkt dat ze dom is en durft dat niet eens toe te geven. Dat is pas echt dom. Weet je wat ook dom is? Dat jij denkt dat je hiermee weg kan komen. Ja, dat zei ik net ook al. Geef terug die sjaal. Oké. Sorry, Krabbel. Het spijt me. Alsjeblieft. Dank je. Nou ja, had ik ook maar niet zo dom moeten doen, hè. En toen heeft Krabbel voor mij een nieuwe sjaal gebreid. Ze is toch wel een lieve zus. Soms. Snuffelsnuit!